Dit is de HoloLens. En dit is Arjen de Jong van Snakeware. Ik zie nou de Milky Way, een stukje vormingsstuk, een stuk Mars, eigenlijk hing hier boven de tafel. En je vertelt mij informatie over Mars. Leuk spultje, maar er kan nog volle meer met deze virtual reality bril. Komt nou een god in de morgen? Microsoft had Snakeware opdracht doen om de mogelijkheden te onderzoeken. Ik zit nou een heel groot alien-achtig ding uit te morgen. Al je scorpioenachtige aliens. Ik zit nou op de moren en er komt nou een god in de morgen. Ik kies broeken voor scholing en ik kies studenten, meer vertellen over het heelal. Maar dan kies ik broeken als een architect is bijvoorbeeld om dat 3D-model van het gebouw wat gebouwd moet worden nog eens mooi die collega's of mooi die opdrachtgevers te bezien. Op kantoor van Snakeware hoegen ze haar in elk geval voor eerst net te vervelen. Het wordt het nog zeker een peer hier voordat de bril in de winkel leidt.